Hi, leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video op mijn kanaal. In deze video ga ik met jullie mijn gelezen boeken van augustus bespreken. Ga even het lijstje af. Ik zal eens even kijken. Ik heb 8 boeken gelezen in augustus, dus wat dat betreft ging het goed. Maar er zaten ook wel een paar boeken bij die niet zo heel lang waren. Ik ga je gewoon weer vertellen welke boek ik heb gelezen en wat ik ervan vond. Dus mocht je daar benieuwd naar zijn, zou ik gewoon even zeggen, kijk gezellig mee met deze video. Het eerste boek wat ik heb gelezen heet Bestemming Parijs en is geschreven door Miriam Mysterius. In dit boek gaan eigenlijk 3 jonge vrouwen op zoek naar wie ze echt zijn in Parijs, de stad van de liefde. De eerste vrouw is de 31-jarige boekenworm Chloe. Die gaat naar Parijs om in de voetsporen te treden van haar geliefde Hemingway. Alleen haar reis neemt best wel een onverwachte wending als ze een Franse schrijver en boekeniste Tulome ontmoet. Er gaat voor Chloe ineens een hele nieuwe wereld open, omdat ze in eerste instantie alleen reist, want haar verloofde Peter is thuisgebleven. Totdat hij ineens voor haar neus staat met haar moeder. En dan komt ze toch wel voor een moeilijke keuze te staan. Eigenlijk krijgt Chloe onverwachts hulp van nieuw verworven vriendinnen. Die geven haar ineens onvoorwaardelijke steun. En dat is de zachtaardige Sophia. Die worstelt met haar verleden en dat wil ze eigenlijk koste wat het kost verborgen houden. En de bloedmooie Lizzie die is naar Parijs gekomen om een wereldberoemde muze te worden. Daarbij schuwt zij geen grenzen en ook die van haarzelf niet. Met Parijs als decor beginnen de vrouwen eigenlijk aan hun zoektocht naar de liefde, vriendschap en durven ze te kijken of ze durven te zijn wie ze werkelijk zijn. Ik vond het echt een heel erg mooi boek. Ik ga niet te veel in op de verhalen die erachter zitten, want ik had eerst iets... Ik vond het een beetje rommelig, omdat je op een gegeven moment 3 verhalen door elkaar kreeg. Maar op zich heb ik wel heel erg genoten van dit boek, omdat ik hem uiteindelijk toch wel heel erg mooi vond. Dus ik vond het zeker een aanrader. Het volgende boek wat ik las is geschreven door Gaby Rasters en dit is het boek Mocktails en Magnolia's. Dit boek speelt zich af in Amsterdam, in het Vondelpark. Dit is een reeks die heet De Bloemenstal. En dit deel gaat over Carmen. En zij raakt eigenlijk op 1 dag haar drukke baan en haar relatie kwijt. Ze loopt dan binnen bij een bloemenzaakje aan het Vondelpark en de verkoper betovert haar eigenlijk direct. Omdat ze er zelf nogal doorheen zit, op dat moment haar baan kwijt is en ze eigenlijk wel wat afleiding kan gebruiken, vraagt ze op een gegeven moment aan hem of hij wat hulp kan gebruiken in de bloemenstal. Nou, dat aanbod neemt hij aan, ze leert vrij snel, maar van het ene op het andere moment laat hij de zaak aan haar over. Ze weet niet waar deze man ineens uithangt, ze heeft heel veel vragen, ze kan hem niet bereiken, maar alles wordt wel geregeld. Er komt regelmatig lunch naar haar toe. De bloemen die worden gewoon bijbesteld. Maar ze snapt maar niet waar die eigenaar is gebleven, omdat ze eigenlijk ook wel een oogje op deze man heeft. Ze roept dan de hulp in van 2 van haar beste vriendinnen. En die helpen op eigen wijze dus mee om van deze zaak een succes te maken. Carmen vraagt zich wel af hoe ze haar leven en deze zaak op de rit krijgt. Omdat ze eigenlijk met heel veel vragen zit. De bloemenstal die groeit wel steeds meer en wordt op een gegeven moment best wel groot en loopt dus wel heel erg goed. En dan verschijnt de eigenaar ineens weer terug in beeld en heeft Carmen toch wel heel veel vragen van wat er nou aan de hand was en waar hij gebleven is. Ze komen elkaar eigenlijk weer op een moment tegen die niet heel vrolijk is. Maar uiteindelijk is dus de grote vraag... wat is het verhaal achter de man van de bloemenstal die ineens verdween? En hebben hun samen een kans op liefde? Dus dat is eigenlijk de grote vraag die ik bij jullie laat. Het volgende boek is ook van Gaby Rasters en dit is het boek Tequila en Tulpen. Dit is dus deel 2 van deze reeks. In dit boek heeft de bloemenstal een nieuwe eigenaresse gekregen. En dit is Anouk.
Anouk heeft de bloemenstal van Karma overgenomen, maar ze merkt dat er minder klanten naar haar winkel komen vanwege een groep hangjongeren. De brutale jongerenwerker met de naam Mark biedt niet alleen hulp aan, maar eigenlijk veel meer dan dat. Anouk die vindt het eigenlijk best wel interessant hoe hij het werk oppakt met deze hangjongeren. En doordat er wat dingen gebeuren, vraagt ze op een gegeven moment of ze stage bij hem mag lopen. En eerst is hij daar een beetje sceptisch in, maar uiteindelijk mag ze dus meelopen. Doordat zij met Mark meeloopt, leert zij ook alleenstaande moeder Liz kennen. En ze merkt al snel dat Liz ook wel wat geluksmomenten kan gebruiken. En ze bouwen eigenlijk steeds meer een band op. Dus dat is wel heel leuk. Maar dan gaat het op een gegeven moment met Mark ook eigenlijk compleet mis. En weet Anouk niet of ze nog weer in contact met hem kan komen. En, want Anouk is eigenlijk toch wel stiekem een beetje verliefd op Mark. En de grote vraag is dus of dat ze elkaar weer zullen ontmoeten. En of dat er dan eventueel liefde kan ontstaan. Dus het volgende boek wat ik heb gelezen is het boek In de IJskast. Geschreven door Saskia Oudshoorn. Dit is ook weer een boekenreeks. En deze komt uit de Food Truck Fiesta. In dit boek besluit Bertina, ze wordt door vrienden Tinus genoemd, dat ze eigenlijk een sabbatical wil nemen van haar studie en het lijkt haar leuk om een foodtruck te beginnen. Ze heeft jaren geleden heeft ze gebroken met haar jeugdliefde Mats en ze is eigenlijk toen de tijd gevlucht in het leren en ze is inmiddels met haar tweede studie bezig. Maar ze wil alles gewoon even in de ijskast zetten als ze een foodtruck koopt op Marktplaats. Het is allemaal een beetje vreemd. Ze gaat daarheen en ze gooit eigenlijk al haar spaargeld tegen de balk. En ze gaat met die foodtruck naar huis en na een paar kilometer geeft die foodtruck al de bruider aan. Het feit wil dat haar moeder gevlucht is met haar yogaleraar, die ze yogamat noemen, naar het buitenland. En ze weet ook eigenlijk niet hoe het nu met haar ouders zit. Haar vader heeft inmiddels bij dansles een vrouw ontmoet en dat blijkt de moeder van Mats te zijn. Mats die heeft dus een autogarage en ze heeft op dat moment natuurlijk hulp nodig omdat ze vast staat met die foodtruck. En Mats die komt haar dan uit de brand helpen. Het is eigenlijk allemaal best wel wat ongemakkelijk omdat ze elkaar jaren niet hebben gezien. Maar ze moet wat, want die foodtruck moet gemaakt worden. We gaan nu ook gelijk door naar deel 2, want anders wordt het allemaal best wel een beetje rommelig. Omdat het echt gewoon één reeks is. Het beste was geweest als ze deze serie in één boek hadden gebundeld. Maar goed. We gaan door naar deel 2. Het tweede deel van deze reeks heet Een IJskoude Klus. Uiteraard geschreven door Saskia Oudshoorn. In dit deel draait het vooral om het opknappen van de foodtruck. Inmiddels is Tinus erachter gekomen dat ze gewoon eigenlijk een ijswagen wil beginnen. Omdat er bovenop die foodtruck een heel groot ijsje staat. Mats die probeert haar dus bij te helpen, alleen de kosten die zijn best wel hoog voor het repareren van deze truck, omdat er gewoon veel meer mis mee is dan wat er in eerste instantie gedacht werd. Tinus die helpt Mats ook met het opknappen van zijn social media en website, want daar heeft hij eigenlijk heel weinig aan gedaan, zodat hij meer klanten kan trekken. Ze voelen eigenlijk wel dat ze elkaar nooit hebben losgelaten, maar Mats heeft op dat moment een vriendin en Tinus heeft een collega die werk van haar probeert te maken. Tinus heeft intussen tijd een baantje gezocht bij een nieuwe ijswinkel en daar komt ze dus een oud klasgenoot tegen die blijkbaar dus al heel lang verliefd op haar is, maar wat zij nooit heeft gemerkt omdat zij altijd alleen maar oog had voor Mats. Eigenlijk lopen de emoties en de verwikkelingen best wel hoog op in dit deel. Want Mats die kan een grote klus krijgen van de vader van deze collega van Tinus.
En deze man die wil gewoon continu met haar uit. En zij denkt, als ik hem maar niet afwijs, dan krijgt Mats die grote klus. Als Mats erachter komt dat hun twee met elkaar omgaan, vindt hij dat totaal niet leuk. En dat zorgt best wel voor wat wrijving tussen hun twee. Waardoor ze ook eigenlijk niet echt meer gemakkelijk met elkaar om kunnen gaan. Het laatste deel uit deze reeks heet Het meisje met het ijsje. En in dit deel is eigenlijk de foodtruck gereed om op festivals te gaan staan. Ze heeft bij de ijswinkel waar ze werkt inmiddels geleerd om ijs te maken. Ze heeft heel veel van de eigenaar heel veel spullen gekregen die hij niet wilde kopen. Waarvan hij zoiets had, neem jij het maar. Want hij vond het allemaal wel een leuk idee wat zij had. Inmiddels is haar moeder ook weer teruggekomen. En de yogaleraar is achtergebleven. Dus het komt er eigenlijk op neer dat die relatie ook wel over is. En Tinus heeft daar best wel veel moeite mee. Omdat ze eigenlijk gewoon heel veel vragen heeft aan haar moeder, maar ze daar niet echt lekker uitkomt. Als het dan tijd is om zich klaar te maken voor het festival waar ze gaat staan, wil ze alle zorgen met Mats ook gewoon eventjes vergeten. En ze gaat zich gewoon richten op de ijsdruk. Op het festival komt ze naast Sammy Saté te staan. En ze blijken eigenlijk hetzelfde festivalschema te hebben. En haar eerste festival is dan ook echt wel een groot succes. Voordat Tinus naar huis gaat, wil ze nog even blijven genieten van de muziek op het festival. En dan klimt er ineens iemand over het hek. En is de grote vraag. Wie springt er natuurlijk over dat hek? En wat gaat het einde zijn van dit boek? En dat ga ik niet vertellen. Want daar zou je zelf achter moeten komen. Zou je dit boek willen lezen? Ik vond het echt een hele leuke boekenreeks. Maar het was leuker geweest als ze dit in één hadden gebundeld. Omdat het best wel korte boeken zijn. Dus ik denk als je er één bundel van had gemaakt, dat het nog lekkerder had weggeleverd. Omdat je nu continu weer eventjes naar een ander boek moest overschakelen. Maar ik vond het zeker een mooie serie. Het volgende boek wat ik heb gelezen is het boek Recept voor Geluk en is ook van Saskia Oudshoor. Dit boek gaat over de 24-jarige Liv. Die werkt onder toezicht oog van een opdringerige manager in de keuken van een groot hotelketen. Ze vindt eigenlijk het werk niet meer zo leuk, want het is best wel eentonig geworden. En ze kan eigenlijk helemaal haar creativiteit niet kwijt. En ze moet elke dag gebak maken van exact hetzelfde recept. Als ze op een regenachtige middag dan met haar vriend in het centrum loopt, komt ze langs eigenlijk een verwaarloosd winkelpand. Dan komt eigenlijk een droom die ze al heel lang had weer in alle hevigheid opzetten, want haar grote droom is om een eigen patisserie te hebben. Haar vriend Onno die heeft eigenlijk zijn grote bedenkingen en steunt Liv totaal niet in dit plan, want hij denkt dat zij het niet kan. Liv besluit toch om de sprong te wagen en ze ondertekent eigenlijk heel impulsief een huurcontract. Maar ze komt er dan toch al wel snel achter dat het beginnen van een eigen zaak wel wat voeten in de aarde heeft. Ze krijgt dan hulp van Mathieu, dat is de zoon van de eigenaar van dit pand en hij is heel erg handig en ook heel erg knap. Zijn hulp is meer dan welkom, want in haar eentje gaat ze het gewoon niet redden. Zijn aanwezigheid zorgt er echter wel voor dat de relatie met Onno steeds meer onder druk komt te staan. Ik moet zeggen dat je er al wel achter komt, eigenlijk vooral dat er niet zo heel veel van Onno uitgaat hoor in dit boek. Dus ik had er wel zoiets van, ik vind het een beetje een flapdrol. Maar door deze ontmoeting met deze man wordt die relatie gewoon meer onderdrukt, zeg maar. Het laatste boek wat ik heb gelezen is het boek Breekbaar Geluk, ook geschreven door Saskia Oudshoorn. En hier gaat eigenlijk het verhaal van Liv verder. Inmiddels heeft Liv haar patisserie geopend en ze kan eigenlijk haar geluk niet op, want het is een heel erg groot succes. Inmiddels is de relatie met Onno toch tot een einde gekomen en ze heeft de knappe Mathieu aan haar zijde.
Haar ex Onno is echter wel veel minder gelukkig met deze nieuwe situatie. En hij is hier zo ongelukkig mee dat hij in een vlaag van blinde woede een impulsieve en domme beslissing maakt. Die eigenlijk de levens van heel veel betrokkenen overhoop gooit. Dan besluit hij eigenlijk alleen om aan Liv zijn daden op te biechten. En zij voelt zich gedwongen tot het maken van een onmogelijke beslissing. Aan de ene kant vraagt ze zich af of ze moet zwijgen om Onno te beschermen. Vraagt ze zich af of ze Mathieu in vertrouwen moet nemen. En riskeren dat ze alles kwijtraakt waarvoor ze zo hard gewerkt heeft. Een onmogelijke beslissing eigenlijk waarvan ze de gevolgen dan ook moet gaan dragen. Ze krijgt wel steun van haar onvoorwaardelijke vrienden. Kate en Laurens, maar ze zal toch echt de daden van deze beslissing zelf moeten dragen. Ik ga niet vertellen wat er allemaal gebeurd is, daar is het ook veel te uitgebreid voor. Het is even meer de korte beschrijving. Er zijn nog andere delen ook in het boek en de grote vraag is natuurlijk ook, hoe loopt dit dan verder af? Ik heb sowieso heel erg genoten van deze reeks. Het laatste boek heb ik helaas nog niet gelezen. Maar ik vond het echt een hele prachtige reeks. En ik vind het gewoon vooral ook heel leuk dat het in Nederland afspeelt. En daar hou ik persoonlijk wel van. Dan waren dit mijn gelezen boeken van augustus. Ik vond deze boeken stuk voor stuk erg mooi. Ook wel met een vleugje humor erin waar ik wel om kon lachen. En ja, ik heb er gewoon van genoten. Wat ik al zei, ik vind het gewoon heel erg leuk als boeken zich ook in Nederland afspelen. Ik vond het echt wel aanraden. Dus ik ben eigenlijk benieuwd of jij misschien al eens een van deze boeken hebt gelezen. Of dat je misschien naar aanleiding van deze video benieuwd bent geworden naar een van deze boeken. Zou ik leuk vinden als je dat laat weten bij de comments. Voor nu wil ik je in ieder geval heel erg bedanken voor het kijken. Ben je nieuw op mijn kanaal, kun je gratis abonneren door op het rondje met mijn gezicht te drukken. Of op mijn kanaal zelf, daar staat een rode button. Daarnaast staat een belletje en als je die aanklikt krijg je de melding zodra ik een nieuwe video heb geüpload. Vond je deze video leuk, dus zeker even je duimpje omhoog. Nogmaals bedankt voor het kijken en ik hoop je bij een volgende video te mogen zien. Doeg!